2024, Reni, best je er klaar voor? Tuurlijk, altijd. Ja, nou, zeker nee hier trouwens. Zeker niet hier. En jij merkt de luisteraars. Is het trouwe luisteraars? Zeker niet hier. Zeker niet hier. Boterbreien en green het sies. Welkom bij de eerste podcast in het Fries. En Harry en Reni vertellen over verschillende onderwerpen. Welkom bij Stroopmoes, de podcast. Schattig. Nou. Ja, schattig intro dit toch? Oké. Welkom bij deze nieuwe aflevering. En het is net samen een aflevering. Waarom is het net samen aflevering, Reni? Het is de laatste van het jaar. Oh nee, de laatste van het seizoen bedoel ik. Ja, de eerste van het jaar. Ja, Ja, maar sorry, ik ben even niet in de war. de laatste van het seizoen. Ja, Ja, seizoen. en dan kappen we ermee. Dit Ja. wie het. Kleer mij. Ja, bedankt. Ja. Bedankt voor de mogelijkheid. Het was een leuke See you later. experience. Nee, grapje. Nou, we weten dan nog net dat we terug in, hè? Daar gaan we het op het einde wel in mooi. Oké. Ja, goede voornemens. Dus is er waarschijnlijk wel van iedereen jaren. En dan iedereen vregen. Hij is goede voornemens. Ja, dat is wel eigenlijk een standaard vraag, hè? Die is in het begin van het IES. Ja, heerlijk vind ik dat. Vooral Ja. als dan net in je haast. Maar, Dan is het een kwart gesprek. ja, maar de vraag van die. Haast toe. Goede voornemens. En daarbij ga ik even een stelletje. Oké. Ik vind goede voornemens mega super geweldig. Nou, net mega super geweldig, maar ik vind wel dit een leuk ding om mee te beginnen. Oké. Vertel, Doe? vertel, Oh. vertel. Nou, het had wel wat of zo, vind Mhm. ik. Ik vind het altijd wel, een frisse start. Beginnen we voor, Mhm. op naar de zomer. Ja. Dat vind ik altijd wel mooi. Nee. Mhm. Nou vind ik het sowieso net echt winter op dit moment. Dus, Nee, zeker net. Ik zie je niks. nee. Dus ergens gaan we het hier wel een beetje simmer aan. Mhm. Maar ja, ik vind goede voornemens altijd wel een leuk concept. Oké. En doe haast de volgende goede voornemens. Ja, ik had er 2. Oh. Ja, in de pauze altijd broodjes Mhm. bij de winkel. Ja. En dan had ik samen met mijn collega beslist wie gaan net meer broodjes halen. Oké. En wie nemen ballen mij van thuis. Kijk. Want dat bespaart geld. En wat gaat er op het ballen? Nou, misschien cheese en ham. En dan kent hij de tastiezer. Hoppa, Of- lekker. Pindakaas, want daar kom ik van aan. En dat is goed, want ik wil graag aankomen. Oké. En Goeie voornemen dus. ja, eigenlijk echt wel. Maar daar ben ik wel al langer mee bezig als al in een joet. Ja, oké. Of alleenig mij nee. Maar oké, en nog een goede voornemen is dat ik meer van mezelf leven wil in plaats van hoor. Oké, vertel. Nou, ik ga er altijd een beetje het gevoel als maar iedereen je maar tevreden houden. En dan gaat er zelf een onder trouwen, of dan ben je zelf net gelukkig. Of dan doe je ding waar je zelf net gelukkig van wist. Dus ik hak nou de knoop terug. Mhm. En nou is het Reni op nummer 1. Oké. Make rainy great again. Ja. Aha. Nice. En ja, dan, ik hoop dat ik dan wat onafhankelijker word van iedereen. Wat iedereen vindt en wat iedereen denkt. En dat ik dan gewoon zelf gelukkig ben. Nou, dat ben ik wel trouwens. Ik doe nou correct of ben ik net gelukkig. Maar ik ben hartstikke gelukkig. Alleen ik wil gewoon meer van mezelf leven. Ja, maar gewoon net- die eigen ding ontdekken. Die Ja. eigen hobby's wat meer Ja. cultiveren. Ik zeg Goed, dat nou nog luister, niet- ik denk dat ik dat ik wel... Ik denk dat ik dat hier... Hm? Ik denk dat ik dat hier... Ja. Ik denk dat ik dit... Beter praten, ik een goed voornemen zit hier. Dit lukken. Ik kan wel in een praatles. Ja. Ik Logopedie. denk dat ik nog iets nice probeer in God, dit hier. Mhm. Journalen. Dit dat. Ja, weet ik dus net. Maar ik kwam met zin en dat leek me heel leuk. Dat is een bullet journal. En Oké. dan haast een schrift. En dan, maar ik weet dus net wat het nut daarvan is. Maar ik zeg maar, is ik bezig op Oh, TikTok. dan is elke dag een beetje vertellen hoe die day. Nee, ja, dat is een dagboek. Oh. Nee, het is, je haast een boek. Mhm. En dat zijn dan gewoon lege pagina's. Ja. En dan mag dan elke dag stickers in plakken of iets inschrijven. Ja, ik weet het niet. Ik maak nog even een beetje research dan. Oké. Maar Wat kost erin dan? ja, dat weet ik dus net. Ik heb geen idee. Maar dat leek het me wel leuk als om een hobby uit te proberen. En Oké, dan... Dus ding van die Oscrew eigenlijk. Ja, nee, ik Oh. weet dat net. Want ik ben dus in een zin kwam op TikTok. En zie hier dus bijvoorbeeld al je stickers die ze voelen hier. Of die ze kocht hier. Die had ze erin plakt. En al je krantenberichten bijvoorbeeld. Of letters. Of gewoon
ik weet het net. Ik heb geen idee wat het nut ervan is. Oké, we komen erachter. Ja, ik kon er even research van en misschien dat ik dan een nieuwe hobby heb. Want het lijkt het wel heel leuk, maar ik weet net dat het iets is van mij. Dus daar moet ik achterkomen. En dan mag ik weer investeren en daar hoor ik net zo van. #spannend. Ja, Oké, ik ben benieuwd. wordt vervolgd. Oké. Maar haast ook goede voornemens. Nou, ik ken in principe 2 antwoorden, ja. Eén antwoord is hoe kwaad door de bocht, nee. Oké. Want ik vind het dom. Oh, Net per se dom, maar gewoon, ik vind het altijd wat... Waarom had het per se aan het begin van het jaar, alsof het dan wel goed komt. In plaats van als het er een maand hier zijn, ik begin nou. ja, snap ik. Maar, als ik even positief mag bloeien. Mhm. Goede voornemens. Het ding is, als ik nou mijn goede voornemens gaan vertellen, dat ben dingen die ik eigenlijk het hele jaar al dingen heb, maar werk dan bij mijn start, werk dan bij mijn begin. Dus bijvoorbeeld meer sporten. Ja? Ja, Nou, dat is echt de meest voor de hand liggende ding. Ja. Maar prima. Als ik nog steeds, ik wil dit hier meer sporten, ja? ja. Dan denk ik bij mezelf, oké, best. Maar ik had het al dingen dit hier. Ik woer dit hier al meer sporten en dat is lukt. Dus ik ga dan op een gegeven moment hier gewoon een paar weken, dat ik 2 keer in de week gaan sporten. En dan een beetje hutrennen. En dan hier ik weer even 2 weken, 3 weken, dan kan ik niks doen. Of even 1 keer of zo, maar... En dan kan ik het wet van. Dus mijn goede voornemens, wie eigenlijk gewoon altijd... Van, ik ben hier van de week weer, en dan kan ik dan weer even een tiertje doen. En dan weer een tiertje net. Mhm. Dus ik ken al wel sinds een keer, ja, ik wil meer sporten in, maar ik deed het al. Ik had al meer sport vorig jaar, dus het is lukt. Oké, maar dan ga ik wel... Jij nou iets. Ja, ga ervoor. Discipline. Oké, Misschien een beetje gedisciplineerd. dat zou kennen, ja. Daar ben ik net zo goed in. Nee, misschien is dat een ding. Ja. Dat is toen net een goede voornemen nodig had, maar dat is gewoon meer discipline nodig had. Ja, dat ligt me hier. Want toen was het eigenlijk het hele jaar trouw. Haast toen altijd wat ding was dwaan worst. Mhm. Wat die leuk liep het. Alleen en dan doet het 1 keer en dan... We gaan naar de volgende stelling. Oké. Ik verheug me op dit hier. Ja. Ja? Ja. Oké, waarom? Nou, weet ik net. Ik vind me op zich het laatste heel goed. Mhm. En ik denk, als die lijn stijgen blijft, Ja? dan... Nou, praat nou trouw. als die lijn stijgen blijft, Ja. dan gaat het al heel prima, denk ik. Dan komt het wel goed. Oké. Dus wat meer op die zelf richten en die Ja. eigen dingen. Want dat is die stijgende lijn. Ja. Dit hier. Ja. Dat is een goede Ja, voornemens. en ik merk dat ik laatst die het weinig dingen plan en gewoon leuke dingen doe. Mhm. En dan sugar erin. En ik merk dat ik dat wel een fijne manier van leven vind. Want in het begin, ik hier heel lang dat ik een stip aan de horizon heb, waar ik net al even koer. Mhm. En dat werkt op zich echt prima. Maar nou, als je verwachtingen haast, kan het alleen maar mij vallen. Ja. Maar het was dan best eraan en dan Ja, uit niks. ja. Dus ik denk, zonder verwachtingen leven is beter als ding verwacht zit en dat het zin zit. Ja, oké. Zit je het net dit hier? Jawel. 2024 vind ik wel een mooi getal. Ja, ik wel. Het is wel zo'n getal dat stinkt van onbewust gebeuren er nou leuke dingen. Ja. 24 is dan een beetje van, nou ja, van het hier is het dan leuker hier. En dan Is dit is, een kwart van een decennia, ja, maar 100 toch? denk ik. 141. Goh, ik hoop zo dat dit goed is. Ja. Nou ja, anders ga ik de schuld, want ik ben blond. Ja, best. Nou ja, ik heb verder, ja, ik zie niet hier. Ja, ik weet nooit echt per se waarom ik dan zin met haar in dit hier. Nee, het is net snap dat ik ik. nou een reis naar Amerika heb gepland of zo. Wel vet, kennen we. Ja, het ken nog wel, maar dat het hier leuker was, had ik dus maar vorig jaar al iets gepland voor dit hier. En dat het nou begint en dan had ik zoiets van, weet je waar ik zin in heb? Dit hier? Nou. De nieuwe Captain America film. Oh. Die komt uit en er komt nog... Wanneer dan? In februari. Oh, dat is al bijna. Maar dan haast wel maar een kwart tijdsbestek om daar naar uit te zien. Ja, Of is het langer nog? nou, dat vind ik wel chill. Is er elke keer een Marvel film die uitkomt? Zeker. Hey, maar doe leeft dus wel van de stip op de horizon. Doe was wel ergens met al even. Doe zei dat, doe gaat niet om naar uit te zien, dus doe wist net waarom als zin als die net hier. Nee, ik vind het altijd maar een beetje vaag. Oké, maar leefst u dan van de stip op de horizon? Nee, het is gewoon, ik ben gewoon bezig Doe met leeft gewoon verder hoe het in leven gaat. ja, Maar doe begint gewoon met mijn tellen van de eerste dag, tweede dag, derde dag. En verder dus toen het was. jawel, maar het is dus maar meer dat ik net per se denk van,
het is pas leuk als ik dit en dit ga. En dan denk ik dat iemand aan het begin van het eer betinkt of zo. En dan ben ik daaraan en dan denk ik, ja, dat betekent dus dat je toen nog net gelukkig bent voor, dat je daar best. Vind ik altijd maar een vervelend idee. Dus Weet ik net. Doe kist toch gewoon even hichtepunten heen in hier. Ik heb bijvoorbeeld in oktober of zo, of september, oktober, november, kon ik met mijn naar Agda en Munnik. Kon ik elke keer in het Sint-Wurg. Ja. Maar het is wel iets waar ik naar uitje, maar net omdat ik dan als enige punt gelukkig ben. Dat is gewoon iets omdat ik daar zin in heb. En dat is even een hoogtepunt van, of nou net, ik weet net dat dat het hoogtepunt van het ier wordt, want ik weet net hoe dat hier komt. Maar dat is wel iets om iets leuks. Het is net per se dat die stip op de horizon per se het enige is wat ik gelukkig maakt. Nee, oké. Snap ik. Oké. Mooi. Maar ja, wat ben ik Mijn doel heeft dus net mijn verwachtingen. Want ik vind het nog een beetje ingewikkeld worden eigenlijk. Oh. Kijk, het idee is, ben ik mezelf wat ons in spreken. Oh, wat dan? Nou, ik ga het eerst toe dat ik net van de stip op de horizon en nou is het stip op de horizon. Ja, oké, maar zo, het is meer... Ik kan even turven hoe vaak dat ik deze aflevering als stip op de horizon zijn, hè? Ken wel. Oké. Pling. Nee, maar zo. Het ding is, ik vind gewoon, het begint nou, zeg maar, dit hier. En dan gaan meestal, zeg maar, een soort van onbewust dat ze dan een soort van zin creëren in dit hier. Ja. Terwijl, ik denk bij mezelf altijd, en verhoor het verder niks. Het is net van, nou begint dat al je fris en fruitig. Die werk is net opeens dat die werk niet helemaal roze verft of zo. Het is gewoon alweer nog hetzelfde. Zo wel vet wezen. Jawel, maar het gebeurt dus nooit. Dus Nee. daarom vind ik altijd jammer. Dus ik denk, ja, het gaat gewoon hetzelfde. Ja, het boeit me gewoon net voor. En dan heb ik zoiets van, ja, stip op de horizon. Nou, dat soort films die dan uitkomen, daar kan ik dan wel naar uitzien. Maar het is net zo. Ik ken nog wel geen season van, jongen, dit hier ging ik zo vol sporten dat ik aan super gespierd ben en daar heb ik echt zin in. Maar ik weet gewoon al, Ja, discipline. er komt aan het punt dat ik dan mijn kap. En dan Ja. is het er weer net. En dan is het zo van, ach nou, dit hier weer echt kut. Nou, volgend hier... Oké, dus doe things dat als door verwachtingen haast, dat het alleen maar het zit in. Eigenlijk. Eigenlijk wel, ja. Want dat zei ik, krijg namelijk ook. Dus Oh, nou ja. Maar dat maakt niks. Daar komt het dus wel op delt. Ja, dus eigenlijk denk ik wel wat hetzelfde horen naar hier. Ja. Maar ik ga wel weer goede voornemens. Maar ik vind goede voornemens eigenlijk ik net per se dat is het kist falen of zo, want het is een voornemen. Ja, het is dat is net, niet, dat het is is niet. net, ik maak dit hier doen, want anders heb ik faald. Nee, oké. Oké, dan... Ik geef ze nou even een primeurtje. Oké. Ik wil dit hier Hm? beter communiceren kennen. Duidelijker praten. Oké. Small talk, dat soort dingen. Oké. Ik wil meer investeren in mijn Raksma-bedrijving. Oké. Maar daar is Lijst dit sowieso mee bezig. Jawel, maar ik kan wel beter. zeg maar. Oké. En ik wil mijn squallen al meisje. Dat is wel mijn goede voornemens. Oh ja, maar ja, goed, ja, dat ja. maakt eigenlijk wel, want dan zou het wel heel dom wezen. Ja. Daar begin ik mee in februari. En dat begin ik gewoon zo het own. Dat ik gewoon mijn 10 jaar studeer. Gewoon alle aandacht daarop. Net meer op stap, net meer gekke Nee. dingen doen. Geen hield aan. Dat is ook niet goede voornemens. Eigenlijk praktisch net meer op stap. Vind ik niks meer om. Dom. Dat kan ik eigenlijk nooit meer eerlijk zijn. Vind ik jammer. Ja, Want dat maakt het wel het weekend. Grapke, dat is net weer. en dat ik daar ben bewust. Nee. Oh. Ja, dat. Oké. Maar zo kan ik nog heel lang terug in. Maar dan denk ik, ja, wat haast er om? Want we joggen het wel. Ja, oké. Maar wat voor baan zou ze dan willen? Het leerste iets met media vormgeving. Grafisch ontwerper. Oké. Iets Door met- een opkroppen. Ben je nog op zoek naar iemand die all-around is in Adobe pakketten. In logo's met je huisstijls ontwikkelen. Grafisch vormgeving. Maar ik die ontzettend creatief kan nadenken. Want ik ben namelijk een kunstenaar. Schilder. Maar alles gewoon. Ik kan alles. Alles. Videobewerking ken ik. Van alle markten Ik thuis. ken podcast meisjes zoals Jest. Oh. Dus ik ben gewoon multi-inzetbaar. Wees En toevallig ik automonteur? Oh, of, dat net. oh. Nee, dat net. Sorry. Nee. Shit, dat hier al matten. Hè? Ja. Maar het gewoon fake it till you make it. Ja. Ik oud. Nee, maar ja, daar ben ik naar op ziek. Afstuderen, werkziekje en gas geven met het leven. Snapst? Ja. Nou ja, dat. Ja. Ehm, Grappig. Ik ga gewoon erin in ieder geval. Doe nog iets te melden?
Derroe? Of sluit door een strekje om en geef het erop? Een strekje erom. Oké, volgende stelling. Mijn goede voornemens van vorig jaar binnen lukt. Of sommige dan. Kijk je goede voornemens vorig jaar. Dus ze binnen net lukt. Of wel? Dat is de vraag. Geen idee. Ik denk eigenlijk dat ik mijn goede voornemens vorig jaar weer om meer te sporten. En dat hangt naar dingen, want ik ga de sportschool op zijn. Maar waar weet? Dom, hè? Dom, hè? En je Ja. zit, jong. 50 kilo zwitter. Lekker bezig. Mijn goede voornemens van vorig jaar binnen lukt. Tussen haakjes, of sommige dan. Vorig jaar ik val me net echt goede voornemens. Nee? Nee. Doe we? Meer sporten. Is lukt. Oh. Ja. Ik regelmatig? Nee. Daar houdt het al aan. Oh. Ik hoest net nog een keer een mes in mijn recht te stellen. Oké, nee, maar dan... Oké. Als tu vindt dat het lukt is, doe best eigen baas, doe je eigen voornemens. Dus Nee, zeker lukt. Ja, bezig. Nou, ja, super. gefeliciteerd. Bedankt. Eigenlijk zou het mooi zijn als er dan ook een beloning voor kreeg of zo. Ja, nou, maar sinds zij eigen slingers op een get. Juist. Maar, oké. Wie dat in ieder een goede voornemen? Ja, want ik zie er toen hetzelfde in. Oké. Ik hier net echt goede voornemens, zei ik dat al. Ja, vette podcast is dit. Ja, dit is super aflevering. Oké, we gaan even freestyle. Oh, Ja, wat met die stellingen. Saai. oké. We gaan het even een beetje zo aan. Oké. Hadden we het nog in over goede voornemens, ja? Mhm. En we hadden het over effectief goede voornemens. Ja. Ja. Stel nou dat je dit hier gewoon wat we eigenlijk willen, dat worst. Dat gebeurt. Hoe zoest je dan dit hier indelen dat je echt dat 2026 aan begint en dat is echt denkt, oh jongen, dat weer echt machtig hier. Hoe zoest dat ompakken? Dat is er eigenlijk leven gewoon weer naar terug woest. Net die corona-mentaliteit dat iedereen zei 2000 en zegt dat juist weer naar 2000 nou is 2026. Dat haast net. Hoe zoest dit hier ompakken? Dat stinkt. Dit wordt echt een onvergetelijk hier. Hoe zoest dat ompakken? Ik ging gewoon lood op de tank. Want ik zou die tank. Ja. Ga ervoor. Oké. Dat neem eens mee. Ik denk dat ik dan bijvoorbeeld op mijn vrije dagen gewoon betiert uit bed. Mhm. En gewoon echt daadwerkelijk iets meidje van mijn dag. Ja. En dat ik eigenlijk elke dag samen meidje, als ik nog werken maat, als ik nog vrij ben, als ik nog dingen op planning ga. Mhm. Ik zoek gewoon elke dag proberen om er wat van te meidje. Dat is gewoon net één dag haast. Dat stinkt, nou, bij een dag voortsmieten. Ja. En dan zoek ik bijvoorbeeld, eigenlijk wil ik wel heel sparren willen. Mhm. Dat ik op vakantie kan. Kijk. Maar dat ik net mijn yield mis. Dus dat Oké. ik eigenlijk... Ik wil heel slim mijn yield besteden dit hier. Oké. Dus Ja. eigenlijk was toen een spaarpadje met je. Ja, Best constant wat indost. ja. En ik wil gewoon net... gewoon net domme dingen keerpje. Gewoon, als ik iets keerpje wil... Dat ik dan met mezelf afpraat. 10 dagen... Maar erover nadenken. Mhm. Als je dat ding daadwerkelijk gaan worst. Als het keerpje worst. Bewust kopen. Ja. Oké. En als toen uit 10 dagen datgene net iets meer in de holle haast, wist het alweer 14, hoe ze daarmee te keerpje. Nee, oké. Nou, dat. Oké. Dan zit iedereen iets in mijn holje, ja? Ja. Wist dat ik merkte dit hier. Nou. Wat er gebeurd is, ik had altijd zelf een beetje, ik had een idee, ja? Ja. Dat is bijvoorbeeld, dat weer een beetje dit hier het idee. Ik wil altijd nog naar Amerika gaan. Roadtrip door Amerika. En dat kost heel wat, maar ze heen en maar ze best wel lang wordt. Wil 3 weken maar omsparen om een ding echt te zien. Alleen het komt er nooit echt van om daar dan wel echt voor te sparren. En dan denk ik van, hoe kan dat nou? Hoe kan het nou dat ik dan steeds iets wil en dan lukt het niet maar net? Ja, en want het is wel een groot ding waar dan van Sparrie worst. Ja. En toen was het wel dusdanig graag. Ja. Dat is er dus wel van Sparrie worst, maar dat wil net. Ja, en toen dacht ik van, hoe kan het nou steeds? En dat komt denk ik terug, die ratterige telefoon. Ik ben elke keer, ga ik ergens zin in, dan ga ik ergens dat ik denk van yes, girl. En dan Girl? werd ik wekker en dan ging ik even op telefoon en dan zit ik weer een op YouTube en dan had ik zoiets van, het is ik weer prima. Het is een beetje alsof ik dan al mijn gelukstoffen er alweer doorheen heb brast. Ja. Om die telefoon, omdat ik dan op YouTube of Instagram zit en dan hoeft het al in. Dan vind ik het wel best. Oké, maar wat had dat de meidje met Jilte Jan? Nou, dat dacht ik. Had ik dus
ik wil ook gewoon proberen. Dat zijn mijn goede voornemens. En dan ga ik eigenlijk vorige week al een beetje hoe dacht. Ik ga nou gewoon, na deze podcast, knal ik al die ratterige apps eraan. Ja. Social media apps. En ik hoor eigenlijk alleen nog maar mijn Rangsma ding. Ik zou correct zeggen, dat kennen, want dan best in... Nee, gewoon puur voor mijn speeltoiletje. Dat bewaar ik nog. De rest gaat er alweer aan. Als ik dan m'jaans wekker wil, had ik niks te doen op mijn telefoon. Ik had daar helemaal niks van. Dan word ik dus wekker. En dan mat ik iets oors dan, waar ik wel wat aan heb. En waar is die mij verzekerd? Ja, bijvoorbeeld. En dan kan ik dus sparren. En dan wil ik eigenlijk gewoon dit hier een doel stellen van ik wil uitzoeken hoe duur het is. Dan kan ik daarvoor sparren om volgend jaar naar Amerika te kennen. Ja. Op een roadtrip. Woon mij iemand bij. En dan wil ik daar gewoon heel bewust, wat Stoel eigenlijk vertelde, dus wil ik heel bewust daarmee bezig blijven. Oké. En net altijd weer het door de telefoon. En dan wil ik mezelf testen van, als ik die telefoon net gebruik, 0 schermtijd op een dag, behalve WhatsApp en dat soort dingen, hoe mijn leven dat onpast. Oké. Ik ben heel benieuwd. En kijk, ik ben er echt voor. Ja, ik verneem het ook wel van die dat toen nou wel ik kwam aan het ding. gedisciplineerd best. Of ik zit het heel gedisciplineerd. Ja, dat ken ik. Maar ik zie het even naar te denken. Want ik ga nog eigenlijk een paar dingen wat ik mij hield. Maar gaat eigenlijk praktisch haast elke aflevering er wel iets mij hield zijn. Oké. Bijvoorbeeld in de vakantieaflevering. Waar ik zei dat ik nog hield in een kin van mijn vliegticket. Oh ja. Zoek nog dan. Oh, Nadien. Is nog man? Ja, ik bedenk het me soms in een en dan, maar dat is echt weer een stukje discipline wat ik net ha. Ik weet dat ik het dwaan had, maar ik had geen zin om het te dwaan, dus ik doe het net. En terwijl ik gewoon 300 of €400 waarom kreeg. Ja. Dus ik denk dat ik dat het even regeling ga. En dan zwaar ik erin voor. Oké. Misschien kom ik er hier in het tweede seizoen nog op waarom. Ja. Leuk is het eerst, tweede seizoen. Goede voornemen? Ja, leuk. Ja? Ja. Wat was dat dan? Ik denk het wel, maar dan wil ik het wel wat... ik denk een beetje oorzaam pakken. Ja. Maar ik ben er net helemaal uit hoe. Net meer praten over ding, maar even wat meer een origineel iets. Net praten over ding. Nee, ik bedoel... Wie door een podcast zonder geloerd. Ja, moet je net meer praten. Kleer maar die shit. Nee, ik wil wel graag... Iedereen doet dat, ik. Is dat dom? Wat? Iedereen in de podcastwereld die praat over dingen. Ja, daarom. Dat is totaal net origineel. Nee. Oké, maar... Wie gaan wat meer dingen laten zien in deze volgende podcast? Dat denk ik. Nee, misschien hebben we er in het tweede seizoen beeld bij. Who knows? Ja, het is zo fijn. Ben we in het eerste seizoen ook mee bezig geweest, maar gefaald. Ja. Nee, ik wil wel graag het tweede seizoen aan. Wat doe je? Nou, dan gooi ik er even een stelling in. Oh. Als het dan iets nees begist, dan moet het beter wezen dan het vorige. Maar dat iets nees is, hoe is dan dat het beter is dan het vorige? Nou, dat wist net, maar hoe probeer je het beter te meten? Als wat? Als het vorige seizoen. Oh. Maar, daarbij komt het moet ik origineel wezen. Ja, ik denk wel dat een... ik vind dat net een stelling, ik vind dat meer een uitdaging. Oh ja. Ja, nice. Dus ik denk, dat kun je wel in proberen. Want zo, ik dacht, wie had deze podcast wie maken zonder ervaring, 0 ervaring. Ja. Wie had het gewoon de ingang in je jeppe, hoppakee. En ik weet niet dat het nou lukt is per se. Maar het is gewoon, we hadden het op zich wel mooi oppakt. En we zijn er. Ja. 10 afleveringen. Ja. Of het nou goed is of net, dat verschilt per persoon. Dus dan denk ik, waarom Soes net gewoon de gokwagen om in het tweede seizoen iets compleet oors te betekenen. Misschien is dat wel niks hoor, maar dan is het wel origineel. Nou, we beginnen eigenlijk alleen maar aan het tweede seizoen aan dat het echt een goed idee is. Ja. Dat het echt toegevoegde waarde had voor de luisteraar. Ja. Dus, luisterst u dit nou? Denkst u, hey, vette podcast. Ik heb wel een idee voor je. Dit kan je hem wel proberen. Stuur het vooral op in de DM. Ja. En ik ga nog even een dingetje waar we eigenlijk even op waarom komen, maar dat wat we net voorbereid hadden. De key to the tea. Wat? De key to the tea. Ik weet niet waar het door hast. Oké, dan letten we dat in 2024. Oh, het t-shirt. Ja. Godverdorie. Ik bedoel, potverdorie. Hoe gaan we dit dan?
De t-shirt, ja. Er is nog een hele actie gaande. Ja, ik denk dat het misschien wel een leuk idee is dat we gewoon diegene die ze won ha, privé een berichtje sturen. Ja, wie gaan even achter de schermen even bepalen waar won had. Ja. Op basis van In of voor... een raad of zo. ja. En had ze nou kans maken op het t-shirt? Zullen we nemen in DM? Ja. Waar weet Hassen? Ja. En Wil je het deze week weten? wat gaan we dan? Sturen we hem op of... Ik ga net brengen. Hallo. Nee. Had ik dat moet zeggen? Nee, ik niet. Maar dan weet je zelf blijven. Ja. Wie ben net in die celebrities. Ik maak ze trouwens. Uh-oh. Er ben wel een prutte editie nu eens beginnen over die podcast. Ik begin me een beetje... Ja, en waar ben je mee? Nou, precies. Vertel het even. Ik weet ook net dat het al positief is trouwens. Het wil letterlijk gewoon vrienden van u. Ja, die dat oké. beginnen. Mensen die we kennen. Apart. Krijg celebrity feels, ja? Ja. Gewoon vrienden die het oorzaak mee beginnen gewoon te praten. Maar nou beginnen ze te praten over de podcast. Dus nou niet een ben beroemd. Ja, oké. Nee, dat is dom. Nee, grap. Echt, letten we erin, hè? Best. Ik ga ze even skut zetten in de publiek. Boeit me net, want ik leef voor mezelf. Dus het maakt me niks uit wat nog van me vindt. Oh, kijk. Netjes. Even Jen, een korte samenvatting. Goede voornemens. Goed hier gaan. Wordt een goed hier. Voornemens. Zin in de volgende. Ja. Goede voornemens. Leuk, maar we shovel even. Maar toch is best. Het komt misschien in het tweede seizoen. Hing het er vanaf wat het publiek wil. Mhm. En de teas worden in de DM's slide. Nice. Best. Nou, hartstikke leuk. Super bedankt dat je hem deze hele seizoen gaat luisteren. Dit wie het gewoon, hè? Ja, spannend. Ik vond het wel vet. Maar ze is het zo moeilijk. Lastig om geïnteresseerd over te komen. Maar even naar je trouwens. Doe hier het er nog correct door dat we iets nice doen in 2024. Mhm. Maar eigenlijk is dit al iets wat toen ook correct benam hast, hè? Een podcast, meidje. Ja. Ja. Dat is iets wat net iedereen doet. Waar is die vragenlijst? maar die... Ja, nee, dat zie je. Ja, oké. Dus eigenlijk hebben we al gewoon iets dienen in 2024 wat we gewoon nooit hadden dienen. Ja. En daar geven we nou met 2024 in zo van, wie had dit? Ja. Dus dan gaan we in de tas. Ja. Netjes. Ja. Ben je er nou blij mee? Denk je van, dit hier ik maar te doen? Ik vind het, ja. Trots op. Ja, Zo is het meeste gewoon hier. Nee, want ik wil graag niet blijven. Nee, grapje. Sorry, dom. Ja, ik vind het wel... Maar het wel erom drinken mijn waarste dorst. Zwaar je ervoor dat diegene zich net elke keer verslipt. En zwaar je ervoor... Ja. En zwaar je ervoor dat het leuk onderwerpen hast. Ja. Ja, ik vind zeker een onreader. En ik vind het heel leuk om die in te gaan. En ik zou het zo weer doen. En ik vind het leuk. Bedankt voor het luisteren. Voor deze... Even een soort van afsluiting van het hele pad. Ja, dat ben ik mee bezig, Harry. Ja, bedankt, dat is meer mijn ding dan list. Ja? Mooi. Weer laatste keer. Bedankt dat... bedankt voor je luisteren. Bedankt voor je geduld. Bedankt voor je feedback. Bedankt voor je deelacties. Dat je met mij meest gedeeld hebt. Bedankt voor je meningen. Bedankt voor je volging. Bedankt voor alles, eigenlijk. Ja. Bedankt voor deze ervaring. Daar sluit ik mee bij aan. En bedankt, Harry. Gist toen nou... oh ja, doe ik. Bedankt. Ja. Wie gezellig. Ja, leuk. Ik heb met niemand hoors willen doen. Bedankt voor het luisteren in deze aflevering. En naar dit seizoen. En volg je eens even op Instagram. Deel deze aflevering even. En laat vooral even weten wat je ervan vond. Globaal. En ik van deze aflevering. Wie een beetje chaotische aflevering. Maar goed. Bedankt voor alles. Doedels. Later.